Zondag kwam het vredeslicht aan in IJsselstein. Scouts vanuit heel Nederland reisden dit jaar voor de 20e keer naar Oostenrijk af om het vredessymbool op te halen. Dit jaar in Liens hebben we het vredeslicht ontvangen. Het kleine lichtje, het vredeslicht, het eeuwig brandende licht in Bethlehem. Ja, vooral ook in deze tijd waarin we leven, waarin vrede niet voor iedereen gekend is. Dat vrede klein kan beginnen en dat het vooral ook bij jezelf moet beginnen. En dat we met zo'n klein lichtje, al kunnen we het heel klein verspreiden, wel een heel krachtig symbool van vrede kunnen laten zien. En dat we het zo vanuit Oostenrijk dus naar Nederland halen. En vanuit hier alle deelnemers zullen het terug naar hun eigen regio halen om het daar verder te verspreiden. Want wat maakt het vredeslicht zo belangrijk en vooral wat maakt het zo belangrijk voor jullie als scouting? Ja, ik denk dat dat voor iedereen ook wel heel persoonlijk is, maar waarbij wel heel erg tekent wat het zo belangrijk maakt. Ik denk dat dat stukje vrede heel erg bij jezelf begint en dat ook kleine dingen vrede kunnen zijn. Waar we als enkele persoon denk ik weinig invloed hebben over hoe de vrede op de wereld is, kunnen we wel bij onszelf beginnen. En we zijn ooit heel klein begonnen, in ieder geval vanuit Scouting Nederland zullen we dan maar zeggen. Er zijn 2 scouts vanuit Wellerlooy naar Oostenrijk gegaan om met z'n tweeën dat licht op te halen. Ja, en in 20 jaar tijd zijn we naar een volle bus van 50. Waarbij als de bus groter was geweest, waren we met veel meer mensen gegaan. De eerste stappen op Nederlandse bodem zijn hier in IJsselstein. Een bijzondere plek ook? Ja, we staan hier op IJsselstein op de Duitse begraafplaats. Waar dat natuurlijk denk ik in de sfeer en in de betekenis wel bijdraagt aan het stukje vredeslicht. Dat het buiten het uitdragen ook een stukje herdenken is. Waar we nooit meer naar terug moeten. Vredeskind Venna Stam gaf het vuur door aan de aanwezige scoutinggroepen die het weer in hun eigen regio verspreiden. Voor hier in Venray zien we dat onze eigen scoutinggroep, de Peelspeurders, altijd op kerstavond het lichtje verspreidt in de Grote Kerk tijdens de gezinsmis. Dus daar is Scouting Venray aanwezig om ook dit lichtje binnen Venray te verspreiden. In vrede dromen, denken en doen. Dromen van vriendschap, vrijheid en geluk. Denken aan alle mensen, overal op de wereld. Vrede is nooit helemaal af. We moeten er samen aan werken. Als scout, als mens, jong en oud. Vrede is een werkwoord. Vrede is niet passief. Vrede is juist actief. Vrede deel en maak je met elkaar. Vrede is doen. Door mij, door jou, door iedereen. Voor mij, voor jou, voor iedereen.